Handjespeet, handjespeet. Jezus jongens. Daar Ian, IFKS, in Hielpen. Spannend. Zin in? Ontzettend vol. Ja, maar ik heb eerst een verrassing voor de heren. Want we gaan eerst even het wetter op. We zitten op het wetter. Dit is toch prachtig? Dit is vet. Bouke. Bouke erbij. Ontmoet. En die is dus persoonlijke taxi een beetje eigenlijk. Ja, en de eerste les natuurlijk. De oranje boeitjes. Ja, en wie is ik wat voor? Dat was achterblijven, want dat was haast. Grote probleem. Ik denk dat we gewoon even een beetje spoedcursus scootjes zien doen. Wat is nou een tonne? We hebben met de zon hinnen. Ik zal even zien of we vinden kennen welke baan erin lijkt. Dan ken ik die er een beachtour uitlezen. Ik ben zelf net mega expert. Maar in de basis met het slagje. Dus de zaas en ik net schrikken, Gerard. Want als ze dus nou in de start zitten, dan komt er de zaas naar een knal. Daar gaat het al de mist in. Want daar kerst net al wennen meesten. Dat nog mij, hè? Dat nog mij. En die scootjes die winnen bruin en groen. En het leuke daarvan is dat is vanuit vroeger zo. Wat die in die bruinen dan? Nee, dat wie gewoon vanuit de oude geschiedenis. Dan wie een scootje waar het bruin maken of groen maken. En het heeft op te maken mij weer in Friesland de scootjes wien. En dan weet ik het net weer precies, maar het ene deel van Friesland hier vaak bruine scootjes. En het andere deel van Friesland hier vaak groene scootjes. Zit er eens onder? Neem me spieken. Dit scheelt al de helden. Ja, nou weet je maar alles. Dit wordt Hoesburg, hè? Spoedcursusje vlaggen. Wat betekent de reed-witte vlag? Zijn vlag OW start voor onbepaalde tijd uitgesteld. Dit is nog steeds hetzelfde. Maar we vielen het, er komt een beetje wind, dus misschien zak het die vlag haast nog. Die toeteren! Het gaat net terug. Nee, net genoeg wind. Wat heel veel scootjes als ik hebben is dat er dan iemand achter hun vaart die ze dan verdrukken kent. Ze zitten natuurlijk op de wien en er zit geen motor in zo'n scootje. Dus nu is er geen wien, ja, hoe kom je dan weer gewoon snel op de plek waar je heen willen? Ja. Er zijn alle van die meisjes met lietse bootjes en die gaan dan nou hun scootje weer opheljen. Nou Gerard, het zielen gaat net terug, maar ieder dorp heeft eigenlijk best wel wat leuks. En hier in Hielpen is dus de merken best wel grut. Kijk hier aan de Zeediek, kijk er helemaal bij Del rennen. De KNRM. Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij. Dus als je met de boot op het water bent en je hebt pech, dan komen we redden. Ja, je bent een soort ANWB, maar dan op het wetter. Precies. Je ziet hier in een flink gewaad natuurlijk. KNRM. Nou, daar gaan we krek al wat hoe je het. Zullen we eens een of we mij kennen? Ja, cool. Best een muntje zo'n ziekje? Nee. Even afkoelen. We koelen eventjes eerst af, omdat het pak best wel warm is van binnen, om geen hittestuwing te krijgen zo meteen aan boord. Dus dat is als je heel warm wordt, op een gegeven moment warm je zo ver op dat je lichaam niet meer kan afkoelen. Dus vandaar dat we eventjes naar het water in gaan, om alvast koel te zijn voor straks op het water. En dit is een beetje het commandocenter van de KNRM? Ja, van Hielpen wel, ja. En nou ja, dit is dus waar wij de pakken doen, dan gaan we de boot dan op, want hier hing hier de helm en ik en al het spul wat we nodig hebben. En ja, we gaan straks dus even de boot opnemen, ik kan het wel even zien. Hier kunnen we gewoon de boot en al hier volgen, dus we kunnen hier iedereen op eigen station, we de radar hebben we er bij, we de marifoons, we kunnen communiceren met de kustwacht, met de bootjes kunnen we oproepen. Dat is dan weer goed bereikbaar. Toch, je bent alle keer vrijwillig? Ja. Wat helemaal goed. Vrijwillig, ja. We zijn losmezen bij de KNRM. Ik toch wel een beetje spannend, want als je eerst hoe we ervoor zitten. Ja, we komen gemiddeld ongeveer 80 à 90 keer in het jaar in actie voor verschillende dingen. Van de spoedeisende hulpverlening tot aan niet spoedeisende hulpverlening, motorstoringen, noem het maar op. Alles wat op het land kan gebeuren, gebeurt ook hier op het water. Handjespeet. Wie vreeg nu zo, hast u misschien een leuke challenge voor u? Ja, zeker. Wij hebben hier al pakken hingen en dan gaan we straks wat leuks mee doen. Nou binnen wij wel benijd wie als eerste moon krijgt, want dat is wel een dingetje namelijk. Ja. Klaar! De winnaar! Mis gewoon niet, hij is op vals spelen hier. Dat gaan we net zien. Een orenleuke challenge. Doorstoten om hard te rijden straks in het wetter. Ja? Een drenkeling? Daar maar we heen. Ja, en visueel. Nou, verdomd, het zit dan net, mijn collega. Dat kan natuurlijk, ja. Ja. Flinke vangst, Joert. Flinke vangst, meester. Ik ben erin! Bedankt! Alsjeblieft. Het is echt wel intensief. Zeker met zo'n zwier pak hoor. Ja, lekker zwitten op een boot. En hij. Het waren van die IFK's. Juist wie natuurlijk al een denderend succes. Ja, maar weinig wien, maar Joet meer wien. Dus we gaan Joet weer het wetter op. En ik heb best wat leuks voor die regeld. Jongen, ik tref hem maar. Hey. We gaan op een scootje. Vlak nadat hij finished is, klimmen we erop en dan krijg je weer een spoedcursus. Een spoedcursus? Ja, in ieder geval wel. Wat is nou eigenlijk alles op dat scootje? Daar kan ik best wel eens even niet het trot de maand vallen. Ja, dat denk ik. De
vooruitzichten een goede, Laura. Ja, Bouke zei dat het heel uit en ik vind dat ik met al, dus dat is een goed idee. De Lietse A is nu van start. En Laura, ik ben eens voor benieuwd. Hoe goed in kennis? Oh, dan moet ik je testen? Ja, zeker, zeker. Oké. Ik zie hier als eerste zo'n domino... Weet ik, hier. Ja? Voor us. Welke hebben we hier? Ja, dat is de opstekker. En dat weet ik omdat we dus aan op dat scootje erop stappen. En zeg je natuurlijk lezen hoe dat scootje in elkaar zit. En dat is wel een leuk feitje. De opstekker is een leren scootje. Dus als ik wil graag leren zielen, dan kun je die aanmelden bij de opstekker en dan is die dat leren. Wat voor baan leidt erin, Bouke? Een gate. Nee, de gate is laat aan de onderkant. Dus daar moet je kiezen of de bakboord of stuurboord omgaan. Er is bepaalde banen en een gate is eigenlijk dat is 2 tonnen heeft en dat ze kiezen mij of ze linksom of rechtsom op de tonnen heen willen. Sommigen hebben ik een adviseur voorop en achterop, zodat ze mij ook een roulisse kennen. En dan uiteindelijk maakt de skipper de beslissing. Maar ja, die kennen natuurlijk het alles, want de skipper zit heel leeg, hè? Die listen gewoon een beetje. Die 2 boeien, dat zijn die gates. Ja, die kant is Ian, daar. En daar is die oren. Die kiezen er dus voor om rechtsom de tonnen te gaan. En hun kiezen ervoor om linksom de tonnen te gaan. En dan moeten ze dus weer heel overom naar waar we kwijt. En dat gaat gewoon zo lang terug. Totdat de organisatie besluit om de finishlijn erin te lezen. Dus eerst komt die tonnen erin en als dan de vlag omheen keert, ja, dan weet je dat de finishlijn er is. En die is vaak tussen het finishskip en die tonnen. Ik dacht, ze hadden wat hier doen, Bouke, maar doe toch dat er een orenfunctie hier, die bellenblaas? Ja, dat is om te zien hoe de wind stiert. De binkwoners die door het maar wierook, een stokje maar wierook, dat stekken ze dan aan. En dan hoe de reek stiert. Welke kant het op gaat. Wist ik precies een beetje hoe het zelf staan. Daar zijn ze verschaten manier om hoe ze best de winkel pakken kunnen. Wierook, bellenblaas, had nog een orentip, Sjoen? Ja, ik was hier in mijn feun staan. Ja, omdat ik in Wien zon. En tonnenrijtje, wat is dat? Strafpuntjes, hè? En een rondje om nij. Of is het geen strafpuntjes? Dus gewoon een rondje op nij. Ja, Gerard, dit is dus de finish die leidt er nou eindelijk in. Ja. En dit is het allereerste scootje in de Lietse A en die wint hem Hewitt. Dus volg je ze even. Dat begint bijna te wennen, dat squad. Zit hij niet eens op het scootje? Ik zie het krijg zitten, we zitten hier op het scootje en iedereen die was komen voor de Guy. Ja, lezen. Dus zal lekker is hier, ik weet het niet. Nee, maar daarop is het heel hut. Wij hebben 6 man aan boord en die hebben alleen een hele specifieke eigen taak. Ik zit helemaal voorop. De opstekker is dat die lange stok eigenlijk die uitstekt. Voorop bij de fokkenvest zit, het vaste zeil. En ik maak zin, altijd al goed, gaat om eens heen, mijn oren boten. En ik maak zin naar het voorste zeil of we beter zielen kennen of net. Ik zit normaal hier, of ik steen helemaal voorop. Als ik dan even naar onder zin maak, de orenschepen binnen dan... Dus eerst op die touwen? Ja, ik wil het op zich wel vaart wel, maar ik wil even voorzichtig, hè. En dan ook zo, wat. En mast voor deze functie een oren levensverzekering afsluiten? Of hoe zit dat? Nee, ik heb gewoon soort vertrouwen in mezelf, dat helpt. Nou, dit is dus de volk, het vaste zeil. Dat is een van de 2 zeilen we hebben met zielen. En die maakt gewoon altijd goed strak steen, net te los, net te strak. Ja. En de fokkenist is eigenlijk continu om bezoekje daarmee te prutsen van hey, kunnen we nog een beetje losser? Of moet er juist onlutsen worden? Communiceert met de skipper daarover, communiceert soms met mij daarover. We binnen ook het vaardek. Ja. Dit onder mij, ongeveer de meest, is het vaardek. Ja. En daarop is dus de fok het belangrijkst. Die is het de zaal. Hier gaat dus fokken scoort. De scoort is waar je mij onder het zaal loeken. Hieronder zit het rom. Daar ben we tijdens de wedstrijd net met waanden. Even zien, dan gaan we hier de mest. Onder de mest zit de Geekfest. Hier staat was. En dat is het onderdeel waar ze dus heel erg om tinken. Ja, precies. Ja. De Geek. Dat is dat het wollen, dat is van Bukkenmast inderdaad. Dus hier de Geek. Is zo breed. En dan de boppen in. Het is wat minder goed, is de gaffel. En daartussenin zit het grutzaalspand. En daarmee is achterop, hij ze een grutskoot, kunnen we naar hinnen. De middendekkers die door de trim. Dat zijn deze 2 hele hunnewerkers, just voor. De trim van de zielen. De zielen die hebben al je aansluitpunten. Hier bijvoorbeeld, dit is de halshoek van het grutzaal. Daar hebben we ook nog een punt. En bovenin dus 2 punten. Daar is al je rond loeken of vieren om het zaal losser of strakker mooier te krijgen. Per wien doet het weer oors. Dus dit is hier de hals. Hier loeken ze om dit mooi strak te krijgen. En dan ga je het onderliek aan nog. Die loek je de onderkant van het zaal loek je daar maar strak. Heel soort maar te prutsen, zeg maar. Dus dat is echt wel een technisch onderdeel van het team. Dit continu het zin binnen. Hey, hoe kunnen we dat zaal nog beter krijgen? Zwudden net vierten, hier onder beide zijkanten. Dit hier is een zwut. Een zwut. We hebben een platbodem. Oh, maar even een stag, jongens, want we willen oppassen.
oplossen. Net! Zit ik goed hier? Ja, ik denk dat het veilig is. Zwitten dus aan beide kanten in. Het is een platbodem, dus er zit net een kiel onder, zoals bij sommige zeilboten het geval is. Maar aan de zijkant hebben we deze zwitten, die kun je erin zakje litten of eruit loeken. Die zwaar je dus dat er wat jerstoon in detter, zodat er net volledig op zijde blaast worden. Hier hebben we de grutskoort. Zullen we hut ontloeken. Daar loeken we dus de geek en daarmee het grutzeil strakker of losser. Nou ja, hier zijn de zwitdames die binnen mij hun zwitaris dwaanden om de zwitten eruit te loeken of erin een zakje te litten. Ja. En last but not least hebben we hier de man himself. De skipper. Skipper. En die zit hier op het roer. Dit is het roer. Nou ja, Jongens, iedereen zijn zwemvest nog aan. ik moet zitten. We binnen ook heel hut aan het afvallen, dus er moet wel wat van. Wat moet ik dan dan? Ja, zwaar je dat we net met de bocht komen in. Die kant? Ja, dus dan mag je hem aanloeken. Heel goed. Godverdomme, dikke heen. Zus het beweging iets skip? Nou, weer een beetje weer op. Oh, nou ben we om. Ja. Jezus jongens. Je het goed? Wat loopt dan al? Ja. Scootje bestuurd. Nou. Dat is nooit hier. Nee, maar shit, het is ik het vertrouwen was krijgt, hè? En was uitstraalt voornamelijk. Nee, het is, ja, dat is een hele ervaring. En ik was spannend. Maar goed, iedereen die zit er nauw bij, dus in principe... Ben ik nog eens in asiel? Nee, dan zit ik op een meter, dus ik denk... Dat wie hem? De eerste aflevering. Dus hast een expert bijna. Ja, expert net, maar rookie misschien een beetje af. Ja, bedankt en tot de volgende. Tot volgende. Yo.